Welkom dames en heren bij weer een nieuwe aflevering van De Passie Van. In dit programma laten we u gewone mensen zien. Gewone mensen met een bijzondere hobby of die een speciaal of apart beroep hebben. Kleurrijke mensen of juist de vrijwilliger achter de schermen bij de vereniging. Geniet van deze aflevering en bedenk, het kan zomaar uw buurman of buurvrouw zijn. Blijf dus kijken. Ik ben Frank Derksen, woon in Oostrum, ik ben 52 jaar en al ruim 30 jaar gepassioneerd van de Fiat 500. Mijn passie is begonnen met de Fiat 500. Een vriend van mij kreeg een Fiat 500 voor zijn verjaardag en ik kocht er eentje bij. Met de tijd is ook de liefde voor Italië gegroeid. Italië is een schitterend land. Je moet ermee kunnen omgaan. Maar voor de rest het is gewoon schitterend. En de Italiaanse producten, niet alleen de Fiat 500, maar ook een Vespa scooter, het eten. Het is niet alleen dat het een leuke auto is om te zien. Het is ook heel leuk om in te rijden, om de reacties van de mensen te zien. Maar het is ook fijn om aan te sleutelen. Het is de eenvoud zelf. En dat maakt het toegankelijk voor iedereen. Of je nu technisch bent of minder technisch. Je kunt heel ver komen met deze auto. Ja, de Fiat 500 is toch wel een redelijk betrouwbare auto. Alhoewel de mensen van heden ten dagen vergeten dat deze auto onderhoud nodig heeft. Een moderne auto, daar rij je een heel jaar mee. Deze heeft toch wel een paar keer per jaar onderhoud nodig. En als je echt alles goed op een rij hebt, goed op de rit hebt, dan is het een betrouwbare auto die je vele kilometers plezier kan geven. Dit is een Fiat 500. Op basis van de Fiat 500 zijn er vele andere modellen gebouwd. Italië had vele carrosseriebouwers die op de techniek van de Fiat 500 vele andere varianten konden bouwen. Fiat 500 is begonnen in 1957 met de Fiat 500N, deurtjes verkeerd. Naar 1965, 66 naar de gewone deuren. Op een gegeven moment kwam de Fiat 500 bestel met de deuren verkeerd, gebouwd tot 1978. Terwijl in Nederland in 1968 die deuren al verboden werden. Op de techniek van de Fiat 500 zijn vele varianten gebouwd. Auto Bianchi met cabrioletvormen, pick-up, 4x4, strandautootjes voor de fun, raceautootjes, natuurlijk de Fiat 500 Abarth en ook de Giannini, ook een racer uit die jaren. Ik ben lid van de Fiat 500 Club Nederland, al ruim 30 jaar, bijna vanaf de oprichting. Ik was vicevoorzitter van de Fiat 500 Club en voorzitter van de technische afdeling. De Fiat 500 Club die organiseert regelmatig evenementen en 1 keer per jaar een groot jaarevenement. Afgelopen jaar was dat in Drenthe. Deze auto is een Fiat 500F 1972. Hij is nog niet helemaal origineel. Dit logo moet nog vervangen worden in een mooi snorretje, zoals dat toentertijd was. Dit is een Fiat 500F, eerste serie. De eerste serie had wat kleine details. Het was de eerste Fiat 500F met gewone deuren. De series daarvoor hadden de zelfmoorddeuren, de kruisenkijkers. Deze heb ik gekocht, die was uitgebrand en heb ik gerestaureerd, helemaal origineel. En toen Petra, mijn vrouw, ook een Fiat 500 kreeg, ben ik begonnen om hier iets leuks van te maken. Deze is verlaagd, verbreed, versneld, alles erop en eraan wat een hobbyist leuk kan vinden. De snelheid van deze Fiat 500 is momenteel 140 km per uur.
En door de speciale ophanging en de remmen durf ik dat ook met een gerust hart ermee te rijden. De stoelen zijn van Sparco, van de Cinquecento Sporting. Cinquecento betekent 500, dus erg toepasselijk. Met deze auto's rijd ik samen met een goede vriend rijden we klassieke rallies, kaartleesrallies. Die bedoeld zijn om van A naar B te reizen via een bepaalde rit, bepaalde tijd. Niet te snel, niet te langzaam. En dan is dit een leuke auto waar je veel bekijks mee hebt en waar we veel lol mee hebben. Om de afstanden precies af te kunnen lezen tijdens de kaartleesrallies hebben we een fietscomputer gemonteerd. Omdat de kilometerteller van de Fiat 500 alleen hele kilometers aangeeft en nogal afwijkt. Vandaar de fietscomputer. De wielstand van een Fiat 500 is wel iets bijzonders. Bij deze auto, omdat die verlaagd is, valt het al minder op. Maar de wielen staan scheef naar binnen. Dat komt door de veerkarakteristiek van de Fiat 500. Een minder sportieve auto heeft een nog schevere wielstand. Even het dak. En dan kunnen we. Ik zal hem eens proberen te starten. Hij staat al een tijdje stil. Het is een Nederlands boekje. Ik heb er maar één kunnen vinden. Dat is deze. Interessante bijzonderheden over de nieuwe Fiat 500. Uitgegeven door Leonard de Lang, de importeur van Fiat destijds. En het omschrijft alles van deze auto. Ik verzamel eigenlijk een beetje alles wat samenhangt met Fiat, met Italië. Deze Fiat heb ik gevonden in Nederland bij een garagebedrijf en was al in verregaande staat van ontbinding. Maar ik vond hem zo mooi dat ik hem ruim 10 jaar geleden hier neer heb gezet. En hij wordt eigenlijk ieder jaar mooier. Deze auto die was al verrot en alles is te restaureren, maar dit is toch iets heel anders. Dit is ons tuinornament. En dat koesteren we ook. Ons bedrijf is een webwinkel, gestart als webwinkel. En wij verkopen onderdelen, via internet dus, aan particuliere klanten wereldwijd. Of dat nou plaatwerk is, of kleine schroefjes. Wij verpakken alles, versturen alles. Onze klanten zitten inmiddels wereldwijd. We verkopen naar extreme landen, zoals Chili, Zuid-Afrika. Maar ook de gewone landen, Oostenrijk, Frankrijk. Ook naar Italië, al zou je dat niet verwachten. In deze hal verzamelen we de orders, worden de orders verpakt, verzend klaargemaakt. En worden 's avonds opgehaald door de couriersdiensten. Voor de Fiat 500 is heel veel leverbaar. Het is een populaire auto die je bijna nagenoeg op het dak kunt nabouwen met de onderdelen die nog te verkrijgen zijn. Verlichting, plaatwerk, ophanging,
motorisch. Onze klanten zijn hoofdzakelijk particulieren. In de loop van de tijd zijn daar wel handelaren bijgekomen die moeilijk aan onderdelen kunnen komen of ze onderdelen niet kunnen vinden. Ik ben al meer dan 30 jaar enthousiasteling op het gebied van Fiat 500. En in die tijd verzamel je heel veel om je heen. Dingen die je tegenkomt, die neem je mee omdat je denkt dat ze uitzonderlijk zijn of uitzonderlijk zullen worden. Ik reis regelmatig naar Italië, niet alleen voor mijn werk, ook voor mijn hobby, ook voor mijn vakanties. En op die reizen kom je toch altijd wel wat tegen. Leuke snuisterijen, aparte onderdelen. Gelukkig is de Fiat 500 zeer populair. Er wordt er nog veel van geproduceerd, nieuw. Maar niet alles is leverbaar. En daarom bewaren wij heel veel van dit soort items en proberen we ook op beurzen in Italië en Nederland toch wel een beetje de kraampjes af te struinen om uitzonderlijke dingen te vinden. Bedankt voor het kijken naar deze aflevering van De Passie Van. Kent u ook iemand in uw omgeving die een passie heeft? Een verzamelaar, een knutselaar, een natuurfreak, een kunstenaar of iemand die zijn werk als passie heeft? Geef deze persoon dan op aan de redactie van Pil en Maas TV of Weekblad Pil en Maas. Tot de volgende Passie Van!